Nou, herken. 1, 2, 3, 4. Kom op. Jouw energie en omdat het goed is, komt het weer om. En dat is mijn muziek. Ben die moet leren van, jongens, een blaas is net genoeg. Dan moest er in leeuwen. Dan moest het verhaal verteld worden. En dat moet van beide kanten komen. Ik wil het van hier. Ik moet het Jan. Maar dan komt er iets geweldigs weer om. Maar toen zit al zo. Ja, dat wordt niks. We maken een reis in de tijd. Daar heeft een paar ex-bandleden of big bandleden uitgezocht. Ja. Janneke Brakels geven we heen. Ja. Vertel eens wat hoe Janneke. Janneke is natuurlijk een van die hele mooie Lietse mokkeltjes die al bekend is, een goed jongen komen. Want ze op de basisschool al wat woont en ze wennen er in een lege geen. Dus die kwamen bovenman en die spotten we. En die is, het is groeit, geweldig groeit. Van een tin stemke tot echt een vrouw op de bühne die echt jongen en performen kan. 18 jaar lang vlieg ik altijd op de kop van mijn broer wie altijd sterker en naar de appetit. 8 jaar lange jaren, ik neem bij de roezes jongen in de band, toen verliet ik dit hoe. Waar treffen we haar? We treffen haar bij een optreden in Ljouwert. Met zijn mooie nieuwe band, Equal Souls. Werd ze ook lied met woon het. Janneke studeert oude aan het Rotterdamse Conservatorium van de Maartiet. En geweldige band. Friese eigen noemers van haar. Ben ik hartstikke grutskop. Hey Janneke. Mag ik je even storen? Hoi. God, wat leuk je. Jezus, heb ik daar aan het jongen. Oh, mag je even storen? Ik snap het, er is nog een tuut, hoor. Trui, Leuk. Ja, trui, oké. Hey, er is ons soundchecken nou. Ja. Maar mag ik je aanspreken even een paar vragen stellen? Er is 24 in Big Band Festival, hè. En Dobie is erbij. Dus leuk. maak je maar even nou, dan praten we direct. Ja, oké? doe maar. Ondirect. Ja. Hoi, leuk. Hey, hey, hey. Toen heeft nooit de Big Band en nooit Boogman eerst nog Pabo niet. Ja. En toen? En toen wou ik heel graag nog eens iets proberen als het misschien een geluk zou dat ik op het conservatorium studeren kon. Ja. En ik had dat net verwachten, ja, want wie van mijn eigen gevoel. Ja. Dan heb ik het toch proberen. Ja. En toen werd ik gewoon dus Rotterdamse conservatorium. Ja. En ben hartstikke leer. Kist ook nog beschreven hoe het toen viel dus en hoe het nou best? Hoe verhoudt zich dat? Ja. Ik weet dat ik altijd ontzettend last heb van mijn stem. Ja, dat heb ik heel... Ja. En nou, ik werd een beetje. Dus ik viel meer wel weer een beetje samen. Want dat wie altijd natuurlijk extra spannend. Ja. Maar als ik daar nou dan op waarom sjug werd, dan denk ik heb er helemaal net zo bij stilstaan hoe dat toen al hoe geweldig het toen weer en wat voor kansen als ik kreeg. Ik ried heel vaak om eerst wat te doen. Door een ooropleiding. 4 jaar en geen op 21 jaar nog eens naar een conservatorium. Ja? 30? Ja, 30. Waarom? Vaak wel. Nou, het is nu de wereld en dan moest weten was het worst. En moest weten was stjest. En van een heleboel band is soms nog wat langer trokgroeien in de muziek een hele goede zaak. En een basis, mijn diploma van een vak, ging ik weer. Kom op! Zag eens! We zeggen hier jonge jonkjes op trombone. Begin ik nou een trombonist, toch? Ja, we beginnen Kuiper Postuma. Kuiper die kon wel eens kouden en heel leuk blazen. Maar hij wist zelf ook al dat er net het allergrootste talent was. Tenminste, net op het gebied van trombonespeling. Ik bedoel, hij runt nou een geweldig restaurant in Grange. En dat is natuurlijk. Maar we gingen met Kuiper samen verschrikkelijk zo de willen altijd. En wat ik er wel bij zeg, een orkest is net alleen naar muziek maken. Het gaat ook om organisatie. We zijn prot op tournee. Bussen moet laden worden. En Kuiper wie een van de mannen die koest op bouwen. Die hield al jongen van het wijd betochtingen. Dus orentalenten weer ik onboord wat dat betreft. Ja. En die kist natuurlijk binnen een orkest ik echt kwijt.
Hey. Kijk, jongen, oude skroeien. Wat Kom erin. Kijk in het feithuis. Wat leuk, hé. Is niet? Wat een Prachtig. tent, jongen, heb je hier gekregen. Nou, hartelijk welkom. En dat voor een trombonistje uit de woonwijk Big Band, hé. Ja. Ik denk dat ik vandaag de dag nog heel veel dingen doe die ik toen geleerd heb. Ik heb afgelopen vrijdag nog een feest georganiseerd. Op minutieus niveau. En ik heb daar een hbo-studie voor gedaan. Ja. Maar eigenlijk is dat toen al begonnen. Ik mocht wel graag soleren, maar ik kon eigenlijk helemaal niet spelen natuurlijk. Jij liet mij ook altijd alleen op de simpele nummertjes. Mocht ik even regeltje mee. Omdat je wist dat het goed was voor mijn ego. Dat was. Maar verder was het de moeite van beluisteren niet waard. Dat weet ik ook. Maar jij was wel een meester in het soleren met 2 tonen. 1 solo. 1. Vrienden, hier weer het 24 jaar jubileumconcert. Hoe bijzonder wie dat jubileumconcert? Dat weer geweldig. We hebben echt werk van maken. We hebben de Martinetjerke in Snits hier. Daar kon honderden mensen in, die winderik. We hebben er hard van repeteerd. We hebben 2 geweldige gastsolisten. Tineke Postma en Rob van Babel. Dat is natuurlijk wereldtop. Als die maar een squalorkest spelen willen, dan best wel heel grutsk. En wij wisten dat er achter dat concert eigenlijk een geweldige reunie zit. Dus dat is een jong die vier ik van mijn leven net heb. Wat heb jij nou gedaan met je trombone spelen na de Big Band? Want heb je nog sowieso iets gespeeld of is het was het klaar? Ik kreeg van mijn ouders voor het slagen van mijn HAVO kreeg ik een trombone. Dat was een prachtig cadeau natuurlijk. Die heb ik dus in de woonkamer neergezet. En daar is hij de afgelopen 12 jaar blijven staan. Wordt vooral gebruikt als kapstok. Oké. Wat vond je nou van mij in die tijd? Ja. Spaar me niet. Ik kan me nog een momentje herinneren. Dat heeft zeker wel indruk gemaakt. Maar ja, je moet dan ook niet stiekem gaan zitten roken in de bus op weg naar Frankrijk natuurlijk. Weet je dat nog? Nee, ik weet niet. Nee? Vertel. Oh, mijn god. Woest. Ja, ben ik woest. Was je.
Ja, woest. Wij stiekem sigaretjes roken op de achterbank in de bus. Dit kwam ik aan, echt waar? Ja. En ja, het was ook intensief. Ja. We waren ook wel eens, ik was ook wel eens pissig op je. Ja. Kijk, je komt als een kleine snotaap kom je binnen. En en je gaat toch een klein beetje als een wat oude binkie er vandoor. En tegen die tijd dan is het ook goed, hè? Dan moet je ook uitvliegen. Ja. Maar wat er gebeurt in die 5, 6 jaar met sommige leerlingen, dat is zo fantastisch. Ja. En daarom doen we het nog steeds. We gaan door tot 30 jaar. Ja, nee, maar dat is ook precies de kracht volgens mij die ik altijd heb gezien en gevoeld. En als ik nou sporadisch nog eens de Big Band zie, dan zie ik dat nog steeds. Maar er is ruimte om te groeien en voor dingen om te ontstaan en mensen om zich te ontplooien. Ja. En dat creëren jullie. Zit bij een squalorkest, dus ben ik kind op als jongste om 12 jaar al. Op 12-jarige leeftijd er al in komen. Maar onnaris ben ze gemiddeld 14, 15, 3e klasse. En dan gaan ze 2, 3 hier maar. Dat is gemiddeld. En dan maakt ze er ook, want dan is het is een squalorkest, hè? Ja, is dat ik net voor die dreig? Want ja, dan gaan ze er al en moest eigenlijk heel het na beginnen. Ja, dat is wel dreig. Maar aan de andere kant, ik doe het gerne met mijn collega Bob Bruksma. En die speelt bas. En dat is een enorm fundament in het orkest. Dus het keert altijd alweer direct. En dan ben wij altijd weer verbaasd hoe snel al de nijleden het weer oppikken. En moest net vergeten, ze gaan nooit al hier voor in september. Dus gemiddeld 4, 10, dan heb ik een heel soort. Dus we vangen het op, maar het is wel, hier is het wel dreiger als de oor hier. Dat is het. 1, 2, 3, 4. Het is te kijken te kap. Te ta, te ka, te ka. Te kijken te ka, te ka. Nou, even als koor. Te kijken te ka, te ka. 1, 2, 3. Te kijken te ka, te ka. God, hey, dozenkind beter. Kom op. 1, 2, 3. Je moet op de 4. 1, 2, 3. Te kijken te ka, te ka. Dan moet ik het jaren. Te kijken te ka, te ka. Hoppakee. 1, 2, 3. Dat klinkt het zielig. Dat is het 3. Te kijken te ka, te ka. En nou blazen, blinder. 1, 2, 3, 4. Daar woest er heel graag bij, weet ik nog wel. Een soort auditie. En ja... Soundmix Show. Daar wie het van. Daar woest de Ik heb net auditie die. Nee, daar woest de Soundmix Show. En dat weer zo verpletterende oerwinning, weet ik nog wel. Toen weer de hele Big Band unaniem Janneke met een nice jongeres. Ja, fantastisch. Ja. Anouk, hè? Anouk, ja. Hier is Janneke Brakels uit Gouw. Hoi Janneke. 9 jaar. We gaan er met jou knalhard uit eigenlijk, hè? Ja. Kan je ook hard zingen? Nou, Ja, misschien. ik hou van hart, wikkel, wikkel, hart. Schudden de gitaren door de hoek van buitenkant. Ik hou van hart, wikkel, wikkel, hart. Een stem, een schreeuw en muziek die bijna was. Ik hou van hart. Ik ben net echt een rebel, maar ik hier wel voor mezelf wel heel cool, denk ik. Ja. Een beetje een grutbek. En ik weet ook nog dat zelfs in de 5e klasse, 5 HAVO, dat echt de rector mij nog bellen had dat ik wil slagen weer van het eindexamen. Omdat ik echt om het einde gewoon helemaal niks meer deed en mijn het examen moest het al nog. Ik ben je wel heel erg bezig toen met de Big Band en mijn Ja, maar ook je me net vertellen dat die resultaten alleen maar kwamen omdat je samen verschrikkelijk in de Big Band ziet. Nee, maar ik ben er wel toen heel erg mee bezig. Dat is toch wel. Ja, er wel mooi te maken, ja. En ik ging toen nog een top 100 band en ja, dat vind ik nog. Ja. Eén keer in een avondtijd krijg ik dus een tuutje, maar dat is net genoeg van mij wist. Alles wat ik graag voel, is dat de wies van mijn nacht en dag en van mijn hoofd. Zo staat het hoe ik niet viel. Ik haal me nog van dit neppe gehiel. Omdat draait altijd weer om die. Omdat, daarom altijd om die.
ik heb het zelfs in Rotterdam nog wel eens over die gehad, over die enthousiasme. En dat is echt het grootste ding wat ik echt onthouden heb. Zeg maar. Nou, sleept dus mij zeker er altijd wel doorheen. Want ik wie best wel een beetje een skietbroek natuurlijk. Tijdens het jongen hier geen probleem. Maar als ik daar nog steen moest en ik dan een applaus in ontvangst nemen moest en iets sissen. Janneke, ik heb nog nooit wat zijn. Ik ga nog nooit wat zijn. Neem het applaus, ja, dan weet ik het weer. Ja. Gaat terug een mooie oude foto van uw spaken. Hij draagt een jasje, een mooie strikje en een hoed. Ik weet van verhalen dat uw spaken muzikant weer. Hij speelt jazzgitaar en mem zal ik nog goed. Ze gingen jarenlang haast elke keer om te spelen. Ze maken platen en ze winnen heel bekend. Zou nou en dan wil mem er nog wel over vertellen. Dan denk ik, vrek mijn paken, zie je dus in een band. Dan denk ik, vrek mijn paken, zie je dus in een band. Want mijn paken spelen swing in een big band. Mijn paken weer een echte muzikant. Hij speelt swing in een big band. Mijn eigen paken is toch machtig, zo prachtig interessant. Hij speelt swing in een big band. Mijn paken weer een echte muzikant. Hij speelt swing in een big band. Mijn eigen paken is toch machtig, zo prachtig interessant. Hé, maar nu heb je dus dit bedrijf sinds hoe lang? Ja, ik ben hier sinds 2004. Ja. Dan ben ik gekomen als manager. Dat was vrij kort na de hotelschool. Ja. En ik had wat zijstapjes gemaakt en even uit de horeca geweest. Maar ik had al die jaren veel gewerkt naast de studie. En in 2004 kwam ik hier. Ik heb 3 jaar voor de oud-eigenaar gewerkt. Ja. En uit die samenwerking kwam een overname tot stand. Nou, dat had er alles mee te maken dat ik in 2004 kwam en weer begon met organiseren. Ja. En dat wierp zijn vruchten af. 3 jaar later kreeg ik dus deze kans. Nou, geweldig mooi plan, man. Wat een bedrijf. Ja, prachtig bedrijf. Ja. Elke dag wat te doen. Het is heel dynamisch. Ja. Ik heb bijna 65 mensen lopen, dus een groot team waar ik vorm aan moet geven. Hey, het is eetcafé, café, restaurant. Ja, lunch, borrel, diner doen we 7 dagen in de week. Feesten ook, 61 dagen. Ik zag het net even boven en ik denk, wat ruimte hier ook, man. Geweldig. Ja, klopt. Ja, we doen wel 150.000, 175.000 bezoekers per jaar. Dus ergens tussen 3.500 en 5.000. Wat anders dan 20 optredens met de Big Band per jaar, vind je niet? Dat zei ik al. Dat moet je niet kleiner maken dan het is. Ik weet niet hoor, maar ik denk dat ik bij de Big Band meer geleerd heb dan de wiskundelessen van meneer de Boer. Sorry, meneer de Boer. Nou, mooi. Ik ben dan ook weer van die talentenwest van Saars. Ja, zeker. Jawel. Momenteel bij Arjen op saxofoon, die wist toch, die Sille Wolk naar het conservatorium. Het Machine Band mixtape notabene op 1 januari in het Concertgebouw spelen. Omdat er maar een van de composities die er hier in een les maken had, in de finale bedarren. En Zou je de trotse leraar? En de big hartstikke grutskop. Ja. Ik kwam in de eerste hier en toen heb ik me ommelden van de Bogies. Dat is het onderbouworkest van Boogman. En
Toen ik bij de Bogies kwam, had Orne mij even omsprutsen en die had zei van Arjen, kom eens bij de Bogies, hartstikke leuk. En ik wil bij de Big Band hebben, omdat ik nog heel jong was en ik was heel ambitieus. En toen had hij mij bij de grote man van de Big Band zetten en daar heb ik het leerd. Nog een keer, kom op. Het is toch wel... de fout, hoor. Ze spelen gewoon achter de voorstelling. Ja. In plaats van die 16e. Ja, nou, dat moeten we dus nog een keer doen. 1, 2... Wat kiest er wel naar de Bogeman? Nou, ik kreeg de onmelding van het Conservatorium Amsterdam en van Zwolle. Ik heb heel veel lol altijd in de muziek aan. Dat komt ook erom in grote voorbeelden. Bijvoorbeeld zo'n man als Arne, die stiet altijd zo enthousiast te dirigeren. En dan kreeg je gewoon die stimulans gewoon van jongs af aan mooi. En, ja. Die wisselwerking is echt belangrijk, zeg maar, dat die er is. Absoluut. Ja, zo'n dirigent, zo'n leraar, dat is toch wel een groot voorbeeld van je. En dat bepaalt ik wel een beetje welke kant je op groeit. Just friends, lovers no more. Just friends, but not like before. To think of what we've been and not to kiss again seems like pretending it isn't the ending. Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart. We laugh, we cry, then suddenly love died. The story ends, and we're just friends. Shut da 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 doom dee da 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 ba da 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 ba da ba dee da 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 ba da ba dee da da ba da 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 ba da dee da da ba da ba dee da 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 dee da da ba ba da da ba da da ba dee da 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 seems like pretending. Just friends, two friends, lovers no more. Just friends, but not like before. To think of what we've been and not to kiss again seems like pretending it isn't the ending. Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart. We laugh, we cry, then suddenly love dies. The story ends, and we're just friends. The story ends, and we're just friends. Just friends, just friends. 24 jaar hebben we vierd. Ja. De Bogeman Big Band bloot die bestaan. Ja, tot aan mij dan bloot het bestaan. We zijn nu in gedachten, we doen er maar 30 hier. Dus het komende lustrum. Ja, de Big Band is misschien wel eens vlaggenskip hier op school. En dat maakt dat ik blauw. Maar er is een heel groot circuit omheen. En maal kort ook weer geweldige dingen. Er zit een soort muziek in het Bogeman. Ja, geweldig, ja.